Nou, wat ik altijd doe als ik op het strand ben, dan neem ik een plastic zakje mee en dan raap ik dingetjes op die ik tegenkom. Doutzen docht het in reclame. Er worden waatopromtochten organiseren. Troepopromie op het Waardzeestrand is hartstikke hip. Ook een stukje van een ballonnetje. Nou, dat is soms ook een beetje ondefinieerbare stukjes. Nienke Dijkstra van de stichting Rijke Waddenzee is al hier een fanatieke wateropromster. Zet skin aan nacht van alle plastic troep en is wies maar ondacht. Maar de medaille heeft ik een orenkant. Nou, soms denk ik wel want ik vind het mooiste als mensen zich eerst in het gebied verdiepen. Weet je, dat je echt de verbinding aangaat met het gebied en van daaruit ook je goed gaat doen. Dus binnen de Rjochtlien om vrijwillige skimmakers het goede paard op te sturen, zodat ze de natuur echt helpen. Tip 1, neem het plastic mee en laat het zeewier lezen. Nou, dit valt nog niet mee om dit los te krijgen. Maar eigenlijk is het dan beter om dat allemaal eruit te gaan halen. Nou ja, zoveel mogelijk wel. Ja, voor zover het gaat. Ik bedoel, kijk, daar kan weer iemand lekker achter zitten schuilen. Weet je, dan zijn mensen aan het jutten en dan zijn ze zo lekker bezig. En dan zie je weer wat glimmen en dan denk je, oh, daar moet ik ook naartoe. En voordat je het weet loop je voorbij de palen van het broedgebied. Ja, en dat moet je gewoon niet doen. Nou, die vogels die hebben heel vaak hun nesten, dat zijn eigenlijk gewoon kuiltjes. En dan schrikken ze, dus ze lopen weg van hun nest. Daardoor koelen de eieren af. Nou, als ze dat te vaak doen, gaat dat niet goed. Of je kan bijvoorbeeld ook tussen de moeders en de jongen door gaan lopen, waardoor je die band verstoort. Nou, dat is, volgens mij is er geen opruimer die dat wil doen. Alleen je moet het wel weten, anders dan doe je het per ongeluk toch. Dus hij nog, toen is de simmer heel hip, à la Doutzen of Nienke, plastic te jutten. Eerst even de regels checken.